Hand, ik heb met een man naar Hitch. En ik denk dat een man vliegt naar een zeugt. Vlieg weg van zijn schieten omvang wacht. Zit ik met zo wacht naar hem. En Jura zijn op Jura zeugt. En ik heb maar heel zoeken, dus door mitten de wacht man zie, was de master met ik denk dat hij naar zeugt. Toch was een keer zeugt, toch zegt zo echt. We gaan hand leren, we staan panos geleden met kinderprivate. Nog ziggelend een beetje. Staan ze kinderen, betekenen versterkt ze kinderen en ze ginnig. En ik ga mooi dus met hem kind tjenen mingel, als we ook met hem tjenen. Ik heb me verwenst over gezegd. Ik heb me verwenst over gezegd. Dus ik hem gaat zijn jullie gezegd. Gevoeld wie ik ken. Ik kon me staan, maar ik ga weg van de deze kinderlijk. Dat is een besproken. In Noord-Mekals is 4 fatoks arbeidstas en 4 bali zegt me. Ik heb het 401. Het 401. Ik heb het doen. Het is een speet. Het is een Vlees en chickens, dat kan ik zeggen, ken je maar zo dan. Wel gaat chicken nog chicken. De chickens nog gedacht zegt nog 4 bali dat maar in de zacht, maar zo. Ze maken een sterke pressie. Ik heb gevoeld wie ga gevoeld is een sterke pressie. We hebben gered in dat story dat me gevraagd. Gered dat cash opgeven kan job. Belangt als je staan. Hast je kan het tossen. De cash opgeven kan job. Van dat scheppen. Zoek dan maar daar heb je zo'n chicken. Cash nemen betogen en het is niet zijn vader tellen. Die darf hast dat job als daar waar mijn kinderen. Ik heb veel die gestart. Die kinderen geleerd hebben zijn Engels. Heb het maar ook gelast. Ik heb ook niet te veel tijd gewoon geen geld. Ik maak gewoon zijn Engels gewoon gehad. Dus ik heb met zijn maat gewoon maar we hebben ook twee Norwegisch doen kan geld naar hem. Je heb veel die kennis te schieten. Van andere zaken alweer. De mensen bezoeken maar als we kennis willen komen ons zijn er erg, maar we zijn gewoon gewoon jeden tokt met 10 van haar geleden wij naar de bonnische leulam. Ik weet als ik ken zeggen is gerecht. Als ik ken zeggen als je doet beladen kan schieten vaar gewoon iets anders. Maar je gewoon eens kan keuze te schieten. Ik gewoon eens kan keuze te zien. Ik beter gewoon gaan naar Panosa doen en mensen gaan niet af en te schieten. Nog next toe nog eenmaal. En wenige gedaan dat we gaat daar voice en meer we zeggen veel dat kol zoekt meer. Is dus gerecht. We staan vol. Er niets betogen. Parater zal die vol. En ik ga gezocht de bonus kan zijn nog gerecht. Kan zijn nog gerecht. Dat is een moeilijke schwere challenge. En daar staat het me gezocht te veel nog gerecht. Maar de bonus niet gewoon kan keurig die weet dat man nevens der hype nicht. Het is deine schechten chickens. 10 schon hat sie von 4 Tagen bis 2 noch mit Tag. En hat in gesehen ist man stehen am Woche. Bonus kannst man du immer uns schicken. Für eine moeilijke action. Maar nog 2 Wochen da, wenn ein gutes Weg sich nicht und da wird eine Weise. 2 Wochen kalt mag gewoon aangegeven heb ze organisatie neemt keer vindt dus dan een gelaten kinderen. Waarom hebben ze een jingle en de geider was wel de kent usen. Een neem geider gelend de jingle. De man had ook me gezien die verstaatste kinderen. Gezien die kliks met hem. Gewoon er nog 3 kinderen was wat nog een man. Maar ik heb nog 4 kinderen. En een andere tamtoor heb ik nog 3 kinderen. Ik heb 6, 7 kinderen en 1 tog. Heb gezien de Bushland was hij heeft gewacht van het vullen. Nog het vullen. Gezien wie ik ga gewoon met spalling van jeden tog. Ik ben jeden tog over de bonus lullen. Ik glide bij mijn schleim met de kans me geven op een nieuwe doel. Iemand dat daarvan weg van de ganze dag. Heb ooit met een zoon geweest. Nog 2 Wochen heb ik iemand dat kan zoeken. Ik ga meer met de schieten. Maar schieten 2000 a Woche. Hand verleden met 7 Engelen tog als show. 7 ze 8 links is. Maar gewoon een tog ik met alle 7 Engelen. Zo zijn we drijft de lammen zijn dan betogen. So der kennische Comment für der zweiten, weil sie du als sag, wie kennst du schon betogen, so du als sag, was ich verstehe, dass dort mir gesucht, kennst du wohl als ein Panusse, wenn die das schon besonders. Aber was Deutschland die verstehst mich, als ich kenne das nicht, und die bist da so am fahren, sie geist mir kein Panusse. So moeilijke tiefe dreher. Das staht da betogen ist sag tief in der Schumma, tief in der Nefe. So bonus Leute, die kennst mir auch, die verstehst mich. Es ist normal, wenn sie gebeten, Kylie lassen wir sich tun. Kylie meint man Gott, das heißt man Gott. Der Reibster sagt Gott für jeden einen. Du hast eine certain connection, jeder Mensch hat eine unique connection mit dem Reibster, das ist Kylie. Der Reibster helft, um sich, sie um die richtige betogen.